we zijn weer los. Heerlijk dat applaus, wat een meisje. Welkom bij de eerste Neet op Vreed van dit seizoen. Hiernaast mij zit een van Frieslands bekendste DJ's. Hij heet Stef de Campo, komt uit Ljouwert en maakt het speciaal voor u zijn Neet op Vreed partytrack. En hij heeft al een stukje kleren, of net? Neet op Vreed. Ja, dat klinkt goed. Een van de dingen die wij dit seizoen najdoggen is de mystery guest. En achter het scherm daar zit aanst voor mij een onbekende gast. En te jaren met het publiek en met de gasten hier mag ik rieden wat het is. Dus dat wordt spannend. En bakkerij De Korenbloem uit Snits trakteert, want zij maakt de beste oranjekoek van Friesland. Maar eerst rouwen we door de weken van Friesland. Ja, dat weer de weekend van Friesland even in een peerskom. Ja, de bouwverhoud zit in Zwierwaard. Dat zie je al vers net ontgien wezen met al die faillissementen. Verleden weekend nog gong bouwbedrijf Tadema in Ljouwert op flessen. Maar achter die keel en ijsbruggen zit een soort persoonlijk leed. En ja, vanzelfs is dat bij de meewerkers, maar ook bij de directeuren. En hoe die impact praten wij hier om tafel. En dat doe ik maar Hielke Bleker. Zijn bouwbedrijf gong verleden jaar failliet. 3 man voor zijn 100-jarig bestaan. En Kees Jelsma is hier, hij is directeur van bouwbedrijf Lont in Sint-Anne. En Martin Cornel is de voorzitter van de regio Friesland van Bouwend Nederland. Heren, welkom, mooi aan tafel. Ik wil met jou beginnen, Bleken, want ja, ik heb denk ik wel 10 of 15 directeuren bellen die het fietgong binnen. En die voelen het te dreig om daarover te praten. Die konden het net, die woenen het net, die zeiden het is echt een trauma. Ja. Jou zit je hier wel. Dat vind ik heel knap. Dus dat wil ik eerst zeggen, dat is dapper van jou, maar waarom zit jou hier wel? Nou ja, omdat ik me er eigenlijk net achter verscholen wil. Het houdt natuurlijk een hele grote impact op je dagelijkse leven. En je hebt er heel veel jaren een heel soort werk altijd aan dient en dan val je eigenlijk in een gat. En ja, dat moet je toch wel proberen op te maken en we verder te gaan in het leven. En ik heb gedacht dat ik mijn eigen verhaal vertel, wordt we er toch over praten. Dan kan je het beter zelf vertellen en dan weet je de werkelijkheid ook. En ik heb geen geheimen te verbergen en het is jammer dat het zo ging is, maar... Ja, ik denk, ik ben er altijd eerlijk voor uitgekomen en dat doe ik nog en ik moet me direct niet verscholen. Maar 3 man voor het 100-jarig bestaan, ja, dat is natuurlijk heftig. Ja, dat is ook wel heel heftig. Ja. Je hebt er heel lang op gewerkt en 30 jaar hij in zijn bedrijf zitten. Ja. Nou gebeurt dat dan bij Tadema, verleden weekend. Zo'n directeur die mag dat dan vertellen, die komt tot die conclusie. Hoe wie dat bij jou? Kun je dat moment nog waarom halen dat je thuis wien of misschien op een zaterdag dat je toch, nou, dit wordt hem net? Nou, je rent er al een paar dagen mee om en je weet Alex op net meer hoe je het doen moet. En dan kom je eigenlijk tot de conclusie, jongens, het kan niet meer, het moet ophouden. En gelukkig zie ik toen een hele goede collega die zei, Hielke, jongen, dit lukt zo niet meer. We moeten dit oplossen. En, een andere collega? Een andere collega, ja, die ik heel goed mee ken en die me er heel goed in steunt had ik. En die heeft me er even in adviseerd hoe het moest en ik wil vaker 4 bedrijven genomen. Dus die wist ik wel een beetje hoe het ging, want de curator, dat soort dingen, dat bij mensen dat hij dagelijks niet meer te zien. En die heeft in samenspraak met mijn advocaat hebben het faillissement overeen. Ja, maar dat moment dat je toch van nou moet het voorbij wezen. Ja, dan zak het de wereld een beetje onder je voet en dan ben je een beetje, ja, desperate, dan weet je het niet meer. Nee? En dan is het wel mooi dat je even sanien hebt, dat je even dat steun hebben, die ik een beetje weet hoe het jou het vielen. En mijn advocaat wist ik wel hoe het al hier reilde en zeilde. En dan moet je naar de rugbank daar en dan moet je dat faillissement onvredigen. Ja. En denk je dan aan die, hoeveel mij we zien jou iets? We beginnen toen nog een trein. Denk je daar dan de hele tijd om? Ja, dat denk ik ook, hoe moet ik het vertellen en hoe ze het overbrengen. En ja, ze wilden wel dat er wat stond te gebeuren, maar ja, ze gingen toch elke dag naar mijn plezier naar werk daar. Dan komt dat moment een keer dat ze op het kantoor opbeuren. Ja. En heb je dat in? En dat weet ik eigenlijk niet meer. Nee, ik geloof dat ja, ik had trooi onder de mensen dat we smiddags om 4 uur worden bij elkaar komen zonen. Ja. En kon je jezelf toen dat verhaal vertellen van nou het hard op? Ik ging me er heel goed op voorbereid. En ik ging de collega met mijn advocaat, die weer er bij. En nou, ze zitten er al hier en toen zoek ik het vertellen en toen weer gebeurd. Toen kon ik het niet meer. Nee? Nee. Dus toen heb mijn advocaat het doorgenomen. En
toen heb ik me maar teruggelaten. Toen hij maar toen was het meer te vol op dat moment. Maar wie dat dus kaamt of zo? Of nee, maar dan komen de emoties te volle boven. En dan komt het de hele revue voorbij in één keer. En dan denk je, jongens, wat heb ik verkeerd niet, wat moet ik doen en hoe moet ik het vertellen? En dan ben je de regie een beetje kwijt door je eigen leven. En dan gaat het echt moeilijk op dat moment. Dus dan heb je een hulp nodig. Ja, je kinderen nou wel hoe vertellen, dat vind ik ook knap. Het is wel dreig, zeg ik al jou, maar... Ja, nou ja, ik wil er ook wel over vertellen, want het is wat het is en ik kan het dan op mijn vrouw draaien. En het houdt me een beetje een verrassing dat ik het kwijt ben. En dat ik mijn geest vrij maak. Je kan van eigen denken gewoon, want ik moet verder en ik ga nog heel wat jaren te gaan. Dus, dat is ook zo. Met na uitdagingen nog een. Nou? Ja, want je zit nog 2 ondernemers. Jij bent dan vastzitter van Bouwend Nederland, maar je hebt zelf ook een bouwbedrijf. Bouwbedrijf Lont is toch bekend als een zoenbedrijf. Het verliezen hier nog een Craden Award kregen voor het financieel zoenste bedrijf. Dus we dachten, nou die maar we uitnodigen, want daar gaat het goed mee. Heb jij ook van die wrakselmomenten horen als bleker? Ja, toen heb ik die wrakselmomenten niet. Wij hebben ook meestal naar huis te sturen moeten. Ja? Dat moet je ook, wij ben ik krompen in ons personeelsbestand. En dan moet je ook meestal bedel en vertellen dat er geen werk meer is. En dat is gewoon tegenrecht. Hoe wie dat voor jou? Dat wel? Ik vind dat vreselijk. Dat is, dat rekt je op. Ja. Ja, je zegt een soort emotie, hè? Snap je dat die oren 15 mensen of misschien wel 20 bouwondernemers zeggen van daar wil ik net op praten? Nou, ik snap het wel. Ik snap het wel, maar de kerst zit er wel achter verschoelen. Maar de feiten is gewoon dat je op een bepaald moment net verder kennen met zo'n grote ploeg. Er is gewoon geen werk meer. En dan moet je tijdig ingrijpen. En dat is de andere kant. Als je dat net tijdig genoeg doet en je laat dat maar sloeren en rennen, dan gaat het steeds verder uit en uit. En dan rekt ik de motivatie bij de meesten bij, want dan is het tempo eruit. En bouwen, dat moet toch, je moet een scherpe prijzen bouwen, dus je moet er tempo in houden. Dat houdt in dat je ook net te volle meest gaat. Dus je moet er net bang wezen om te krimpen. Ja. Je moet ook de ruimte krijgen van je omgeving en van alle instanties om te krimpen. Ja. Om daarna later, als je krompen binnen en weer op een bepaald niveau binnen, om dan weer uitgroeien te kennen. Want Jim, hebben we nou al week nog 10 mensen die in jou had? Vorige week vrede heb ik nog 10 mensen bij Delwest en teleurstellen. En is dat misschien dan ook de reden bij het UWV? Ja. En is dat dan ook de reden waarom ze dan dat ze zeggen dat je hem financieel zoen bent, omdat je dat door het wel? Het is een reden maar dat je financieel zoen bloest, maar dat is natuurlijk net de enige reden. Je bent natuurlijk als bedrijf steeds weer inventief bezig om dingen uit te vinden, bouwmethodes te verhoren, bredere markten zie je, meer want daar wil ik het aansnijden, maar hoe je dan het in die crisis ingaan kan. Maar Cornel, zelf ik halveert leuk in het bouwbedrijf, wat je hebben op een jaar. Maar jou zorgen dus ook een heel soort van die ondernemers, die komen bij jou, je praat met elkaar. Wat is het beeld dat jou krijgt van de merk op dit stadium? Ja, ik ben een zeer positief ingesteld mens van nature, maar dat is me goed ik, want dan hier denk ik al niet meer wezen. Want wat Kees nou vertelt, in uw bedrijf hebben dat ik gewoon. We zijn van goede 30 waarom naar 15 nou. En dat is ik ongeveer 15, 16 keer een gesprek van jongens, het is hier goed vertleest en het werk is op. Nou, dat is best wel heftig. En ik vind het fijn dat we er hier moeten praten, want meestal wordt het onder de mat te varen. Ja, is dat zo? Jij dat bijvoorbeeld op de bijeenkomst? De meesten die zien dat als een faal of die zien dat als een... Die zien daar ook griezelig aan. En ik kan me als geen anders voorstellen dat Hielke op het moment suprem zit, maar eventjes, dat hij dat gewoon zelf net brengen kon. Maar waarom is het zo dreig? Ja, kun je dat uitlezen? Dat ook op papier uit te lezen, maar dat zal voor iedereen weer verschillend wezen. Het is vooral als je een lietsbedrijf hebt, hij is een hechte ploeg, bij meesten die binnen het zien het al niet bij die vooral, Kees een familiebedrijf, Hielke, wij ik. Door heeft net een meester-knecht-verhouding, door heeft een mens-mens verhouding. Je kent die meesten die rennen de poorten onder de kont voor die waai en die gaan voor die tot vuur. Dus daar heeft een hele goede baan mee. En dan is dat moment om dan die meesten heel cruciaal aan de sec te gaan, dat is gewoon een heel moeilijk moment. En ik weet zeker dat verschillende, met name Lietse ondernemers, daar vierste langs je aanhingen. Is dat bij jou ook zo? Het geval was Bleker? Hij ook Cunio net die knop je hangt er heel langs aan en dan start je zijn procedure op en dan begin je met de meesten te praten en dan doe je dat in het begin een beetje verkeerd misschien wel en dan moet je eigenlijk de afspiegelingsmethodes erbij hanteren. Nou, dat jouw dik onderling tussen de meesten een bepaalde vrevel, want dan probeer je ze hun ruggenopbouw te hebben.
En dan gaat men erop praten in het bedrijf, van die stoot uit, of moest hij wanneer krijg je het bericht. En dat jouwt een hele negatieve impact op de hele bezetting van het bedrijf. Dan wil je gewoon, dan wordt er eerst te volgen dat soort dingen praten. Maar wie dat ik het punt van jou dat je toch, ja, wat moet ik nou? Welke beslissing moet ik nou nemen? Nou, je wist gewoon dat die beslissing ging genomen dat er mensen uit moesten. En dat je eigenlijk net verder kon op die manier. En ja, dan moet je uiteindelijk een keer dat besluit nemen. En nou ja, dat mooie ambitie, ja, groeien, dat red je niet eens meer. Op een gegeven moment word je van het feit stelt. Ja. Hè? Maar ja, nou wil ik... vooral in de faillissement, dan is de kraan op en dan wordt het afsluiten en dan kun je niks meer. En dan kun je geen betalingen meer verrichten, je bank die staat stil. En dan gebeurt er niks meer. En als je net betaalt, dan krijg je geen materiaal, het wordt alweer afsluiten. En dan ben je dus op een gegeven moment gewoon geen baas meer in je eigen bedrijf. Nee. Nou, hebben we het even hoe dat leadership. En je zei ze dan duidelijk van, we moeten snijden, we zorgen van tevoren, het komt net goed, zie je man eruit. De helft eruit. Jo, hebben we ook onder het snijden geweest. Toch is het die vraag, en dat wordt ik wel steld. Een faillissement kun je voorkomen als je goed manager. Ben je dat ermee eens? Hien je het beter dan een kind toch een andere methode erop te zetten? Nou, dat zit je wel eens oude vrede van jezelf, waar ik dingen verkeerd dient. En natuurlijk, net mensen zijn onfeilbaar en ik heb er vast... Wat kun je in je nemen? Heb je iets verkeerd in? Nou ja, ik denk dat ik de laatste jaren gewoon van te scherpe prijzen werkt heb om op het niveau te blijven weg op wie. En dat ik werk ondernam wat eigenlijk misschien wel eens net altijd verantwoord wie. Omdat ik alles graag met mijn setting handhaven wil. En altijd het idee, hier nou, er komt naast weer Noordertijd en het is op het moment even krap. En er zitten nog maar die mensen die moeten terug in. Dus we moeten er vader inhouden. En nou, ik weet ook wel dat een heleboel collega's dat zouden praktiseren. Nou, maar een stuk werk erbij, want dan kunnen we trots eraan blijven. En dan kunnen we iedereen aan het werk houden. Want ja, het duurt ik en jij hier vanaf ze kwijt binnen. En dan hebben we in ieder geval weer werk. En ja, dat breekt je op een gegeven moment blik op. En maar Jim heeft ook wel werk onder de kostprijs. Ja, dat gebeurt geregeld, maar dat moet je natuurlijk ook gecontroleerd. Ja, maar Jim, ga je net door de kop? Nee, dat is ook net de bedoeling. Nee, en gelukkig niet. Ja, door we op goede momenten de passende maatregelen. Ja. En dat managen van je krijgt in. Je moet het natuurlijk als bestuurder proberen die kader te loeken. En te zorgen dat er werk bloedt. Maar dat je zorgen en je weet gewoon dat de hele merken is gewoon dalende. Ja, dan zit op een gegeven moment gewoon echt ingrijpen. Maar dan zegt van nou, de knop terughakken. Maar is het dan bijvoorbeeld een probleem dat het een familiebedrijf is en dat er dus iemand die in de goede tien het bedrijf groot maken had, dan net meer weet hoe hij saneren moet? Kan dat? Nou, ja, dat hangt per bedrijf heel verschillend worden. Ik denk dat je gewoon op een gegeven moment toch wel iets hebt. Als je een goede planning hebt, je hebt goed vooruitzet, dan zeg je van nou, daar komen de gaten, dan wordt het nou besnijden uit. Ja. En daar komt het moment, dan stapst door die heuvel in. Ik wil weten dat achter elke man die in huis is, staat vaak een recensie. Ja. Nou, en dat is gewoon in en triest, dat je dat waarmaakt. En als de dorst in de tijd dat het oors rondom wil werk is, dan is het nog weer oors. Dan denk je van, nou, ik kom er wel aan de bak. Ja, maar Cornel, hoe denk je dat het komt, met de toekomst, als je daar... Nou, je bent positief, zoals je krijgt. Ja, dat is waarschijnlijk, maar ik durf aan naar de toekomst te schijnen, want er komen natuurlijk wel oren tegen, weet ik niet op dit moment. Ik wil wel zorgen om mensen. Ik zit ook in het bestuur van een opleidingsinstituut. Daar hebben we op dit moment nog een 150, 160 jongens om en die leren uit bij verschillende bedrijven. Ik maak me heel erg zorgen hoe het moment dat we aasten wel weer wat werk hebben en dat we wel weer wat te doen hebben machine. Dan hebben we gewoon de handjes net meer. Hè? En dat ben ik denk. Ik vind dat ik triest. Op dit moment hebben we van die 160 jongens staan 30 in de werkplaatsen. Die kunnen we net uitplaatsen omdat dus leden in die organisatie gewoon te meer werk hebben. En dat is wel een gries. Dus we nemen dus nog wel minder leerlingen aan in die club. En dat ben ik wel dingen. Daar worstelen we enorm mee. Hoe gaan we daarmee om? Hoe moeten we dat oplossen? We kennen zich net op elkaar staan om het samen even te zitten, maar we willen zich heel graag hebben. Omdat we in de toekomst toch mensen hebben die dus daken repareren kunnen, en die dus goten vervangen en die het voor u eens een keer een stukje op het huis inbouwen kunnen of zo. En dat wordt wel een, denk ik voor de toekomst een oren uitdaging. Ja, nou, het slot is voor jou bleken. Je hebt ook geen werk, maar hoe zie jij je toekomst? Nou ja, je moet er weer verder en we zetten alle schouders eronder en daar komt ik vast weer een plekje aan voor mij, daar ben ik van overtuigd. En ik moet dan hier of zo een 8 naar, dus wat dat dan iets zit ik er net doorheen. En ik denk dat ik binnenkort wel weer ergens te plak ben en dan rijd ik me er weer mooi. Okay. Nou? Opbouwen, dat kun je hem opbouwen onder de toekomst. Nou, heren, tieren dank voor het iepenhartige verhaal hier aan tafel. Ja, aanstaande minuut een steuntje in de reg van vrouwen met borstkanker. En waar is toch die mystery guest? En ik wil nog wel eens weten hoe 4 Stef de Campo is met onze houseplaat.
Ja, dan zit ik toch even naar daar in, maar Stef. Want dan bist volgens mij de mensen thuis al wat zien kennen, hè? Dat is onder het prutsen bist je maar die laptop. Ja. Het wie een opdracht, Stef, maak je wat van uw tune. Is dat heel moeilijk geweest? Nou, nee, ik hier natuurlijk al wat beats lezen, dus ik heb daar wat mijn Jim-tune, wat dingen uithellen. En dan ga ik wel mijn eigen smaak erop. Ja, want jij krijg eventjes net op vreed. Waar heet dat insprutsen? Dat ga ik zelf. Ja, oké. Maar kies even wat jij litten, want ik ben nog wel benieuwd. Want er is nog helemaal klaar, hè? Ik ben bijna klaar. Oké, bijna klaar. Ik ga de opbouw een beetje. Er zit een gitaar in, dat zit echt in het origineel. Ja. En er komen straks wat trompetsies. Want de première is aan het eind van de show, hè? Ja, dat doen we zeker. Oké, dit Dus- is hem. Maar dit is niet werk, hè? Dit is mijn werk, ja. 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 Stef de Campo, ik weet het, neemt die mem die ik zag? Nee. Nee, hoe neemt zij die? Nou, Stefan, gewoon. Stefan? Ik heet Stefan de Vries. Dus, Stefan de Vries ja. uit Ljouwert. Ljouwert, ja. Dus ik gewoon eigenlijk een Fries. Ja, ik ben. Maar wel hier- bekend volgens mij, of net? Nou ja, hier en daar hebben we wel wat namen, ja. Ja. Ja, We doen ons best. ja, Zeg want maar. ik zeg vaak dan op van die, de kist die Posters. lege flessen ingooien. Dus Ja. dit en dan weer Stef de Campo. Ik denk, die jongen maar eens, hè, die doet het goed. Maar als dat afzetten, maar we hebben de Chesto's en de Armin van Buren. Waar is Chesto dan tussen? Die zitten nog een stuk heger. Ja. Oké. Ja, ja. Ja, Dat is een broermogelijkheid. Ja, dat is onze droom, hè, Ja. om daar naartoe te werken. Nou, maar ben je een professioneel DJ? Ja, ik doe dit fulltime. Ja. En produceren natuurlijk in de studio's. Dus alleen maar muziek maken. Ja. En de heeft een hit gewoon in Servië, leuk. Een Ja, nummer 1 hit. ja. Dan weten de mensen thuis in het publiek ook even hoe populair die is. Dan kunnen we daar even naar zien. Even een fragmentje van. Dit is mooi. Ja, dit is leuk, ja. Ja. Leuk om even op te zien. Prachtig. Ja, dat zeg ik daar hier nou nog net wel. Je straks Nee. voor het publiek of vol. Of, Nou, wie weet, misschien. ja, straks misschien- een borreltje erbij. Ja, een borreltje erbij, dan kun je even een handjes in de lucht. Maar ik wil toch eventjes maar die carrière, want dat van Servië, dat mag je echt even nu lezen. Wat wie dat voor verhaal? Ja, ik ga hier een plaat maken en er is een remix van maken. En die ga ik op mijn eigen, ik ga een eigen label. Daar breng ik muziek op. Ja. En dan is op YouTube, meestal ga je, nou ja, per 100 views. En nou ga je dan eerst naar een 10.000, 20, 30. Ik denk, nou, eens even zien. En dan is die alweer tekst noemen, die kon ik net lezen. Nee. Dus eens even zien waar dat bij komt. Maar dat wie dus in Servië en in Kroatië en in, nou, daar wat in de Balkanlanden. En dan ga je maar omheen, En hoe komt dat? Omdat er eigenlijk een beetje zo'n zigeuner, denk je, in Ja, zit? ik heb geen flauw idee. Ik weet het Nee? niet. Ja, als je, nou, als je hem draait, dan is het daar. Ja. Ik ben dan een paar keer west. Het gaat er helemaal los. Dus ik heb geen idee wat dat nou precies... Want dan is dus naar Servië west, dus die is op nummer 1. Ja. En waar is dit dan? Ik bedoel, waar gebeurt dit? Dit is in Nice. Nice heet dat. Ja. Ja, dat is, je gaat Belgrado, de landje, en dan ga je nog een 200 kilometer naar het noorden. En daar gaat dan Nice. En daar ga ik dan een lied toerken die Ja. in een sporthal En dan zit. kist als boeten komt, hè? Ja, optreden? dan maak je op een foto. Hè? Ja? Dan ben je even een Dus dit popster. is de voor een- Campo. Ja, dan ben je even een... Hoe een viel pop- dat ze die zou herkennen? Ja, dat is wel leuk. En is dat voor dein doel? Dat is herkend? Nou, is? het hoeft voor mij net elke dag, maar het is leuk. Ja, maar dat druist ik bijvoorbeeld in Haas, visserijdagen. Ja. Dus het is er in de clubs al hier. Ja, En verneemt dat dan ook al? Dat is toch wat onder de nou, groene ja ligt? je merkt het onder de populariteit van de platen die je maakt ziet. En op de mensen die op je aankomen en de mailtjes en de Facebookberichten en dat soort dingetjes. Ja. Dus ja, dat is wel leuk. En Koes zit er wel bij, hè, trouwens? Want hier is het druk, hè? Ja, ik ga drok, maar dit is natuurlijk hartstikke leuk om even te doen. Ja. En wat doen we weer om als het clear is? Ja, dan zit ik hem even draaien, hè. Dan mag ik Ja? hem even draaien, ja. Ja, hier, maar ik ergens oors hopen, toch? Ja, Want, nou, de eerstvolgende is, nou ja, morgen maak ik nog een Grains en volgende week ga ik nog een eigen evenement. Doe ik samen met de Blokhuispoort. En dat doen we Jailhouse Rock. Ja? En dan krijg ik een violist, die zit erbij, gitarist, een hele band. En dat doen we dan op Sneurtjoen. En Oké. ja, daar binnen dan in die oude gevangenis, dan Ja, de handjes in de lucht. handjes in de lucht leuk, en dan, ja, dan ben ik nog En dan is alles er aan het direct voorbereiden. erbij. Ja, Ja, dan draaien we hem even. Oké, Natuurlijk. super. Ja, want dit is een poster, hè, hier? Ja, ik had Of ja, wat is dit? Dit is die een post, dus vroeger maken we nog vinyl, hè. Oké, Dat wie, dat is bij die dat is plaat, al- denk ik nog. ja. Wat is dit? Stef en Koen?
Ja, Dat wie nog voor de Campo... klopt, ja. ja, die Ja, dat is zorg je direct bij nou. Wacht even. Ja, dat moeten we net te vol inzoomen. Maar vroeger produceerde ik maar René Campo, zo heet hij. Ja. En zaterdag hebben we de Stef da Campo van Steffen, maken. en dat heeft dan maar even adopteerd. En dat Oké. ben ik met Robin, ja. Hey, aanstaan dus de première van het noem ik eens nog even een stukje iets van die joh. neet. Dat vind ik die... Nee, dat vooruit. Kom mensen. Ja, dat is hem. Dit Ja. is hem. We doen hem aanstaan helemaal. Ja, prima. Steffen, dan mag je me juist wel helpen, want we hebben de mystery guest. En Ja. dat geldt eigenlijk voor iedereen hier in het publiek. Ik ken elk moment maar die zijn microfoon bij hem deel komt. Dan mag je me even een vraag stellen onder de mystery guest die daar nou verschijnt. Ja, de mystery guest. Nou, dat moet het lampje nog horen. Nou, zal ik de eerste vraag maar stellen? Ben jou een vrouw? Ja, Oh, jee, hoe klinkt dit? Nou, ik klink meer als een man. Ja, is een man? Roken, joh? nee. Kennen wij jou van de televisie? Ja, Nou, Stef, kom op, joh. Ik weet niks meer. Dit net. Is het een... Is het Friese televisie? ja, Is het van Omroep Friesland? soms. Ja, stel eens een vraag. Zit hij al in de politiek? Ja, In de politiek. Ah, ik weet het. Hey, joh, je wel eens Jedde West? ja, dus. Ja? En wie dat toen een hele leuke man die zijn machine even heen en weer ging? Pardon? De wie dat toen ik een man die zongt echt van een scooter en hoe Ja. heet het? Ja, wie die er? Ja, Ken dus. jou die actie maar die handen even dwars voor het scherm? Ehm, Ja, dit is Sietske Poepjes! Hey! Dit is leuk. Nou, leuk dat je er leuk dat Stoden bent. Dankjewel. Kom verder naar onze bank. Onze mooie, ja, onze roze bank. Dat is een naai, dat hien we nog net. Vrienden hier. Maar dat jouwt niks. de vorige keer nog net. Nee, de ambitie kreeg zitten ze. Ja. Hoe is het? Hartstikke goed. Ja, wie dat warmde, hè? Het wie net koud. Een politiek antwoord, hè? Oké. Nou, voor de mensen, dit is onze deputaire, Sietske Poepjes, die kennen je misschien wel. Ja, best er de laatste tijd een soort voor? Geregeld. Geregeld op Omroep wist. Friesland, ja. Er is ik wel eens wat om mijn hakken, ja. Ja? Ja, wist. Vind je het net leuk? televisie? Jawel, maar soms dan heeft even een onderwerp dat stinkt. Nou, het hier mij Het net is, goed. dat is de saaie dingen, infrastructuur. Nou, ik bedoel meer zulke dingen die dan Oh. misgaan, zoals de centrale as en zo. Ja, en things. dat is ik dreig. Ja. Oké, ik moet even een paar dingen uitlezen. Want ja, ik hoorde het net daar hier. Ik wist helemaal van niks, dus dat is heel eerlijk. Ik weet ook net, ja, dit weet ik wel. Dit is het Roelofs Roulette. Heeft alleen zien hoe ingenieus het mak is? Nee. Shit, dat ben ik. Oké. En dat is eigenlijk net een leuke vraag. Die moest eigenlijk net, hè. Maar die reden en die witte vraag, die kan niet op komen. Dan maar ik jou er een slinger om. Ja. En dan komt er een vraag uit en die moest dan lekker eerlijk beantwoorden. Aha. En net van het diplomatieke Nee? geneuzel. Oké, hè? Oké. Ik jou er een slinger om. Graag. We hebben de eerste voorkeur voor. Want Maar daar dit, komt hij dit vast zijn net dus op. de wat Ja, rotvragen. het is een joker, maar het is eigenlijk een nar. Oh, oké. Ja? Nou, ik zou zeggen, jou er een draai, hoor. Zal niks hoe die squon vreten. Nou, de witte vraag. Nou, misschien ik wel, want ik weet het helemaal net. Komt hier de witte vraag. Die witte vraag je trouwens hoe de maatschappij. Oh, dear. Om een burn-out vat te komen, heb ik mij wel eens ziek melden. Net om een burn-out, maar wel dat stinkt van, oké, nou moet ik even om mezelf denken, ja. En wie dat in deze periode? Nee, net in deze periode. Maar het weer van die momenten dat het een beetje heeltje in de griep hing is en dan denk ik, nou teruggaan, dan is het haast een volle slimmer. Maar zou je dat accepteren van een maaiwerk van die, dat die bellen en zei, nou, of een vrouw, Ja. ik look het net, ik meld muziek. Ja. Ja, ik vind dat het echt om die zelfdenken moesten nou en dan. En ik denk als er op tijd bij bent, bijvoorbeeld de kist soms had je een griep hing je en dat soort zaken. Ja. Of soms dan is het gewoon even heel druk in die persoonlijk leven. En als dan denk ik, nou even pas op de plaats nemen, dan heb ik het net door sabbaticals, ja. Maar dan heb ik Nee, het eventjes even een die dag of die, drie of misschien zo. een beetje meer, maar toch trots zetten. Ja, en dan wist er dan nou ik weer voor 100%. Ja. Maar Jim hebben wel een pittige baan. Ja. Ik zag wel eens, dan moest ik ook wel eens in het weekend werken. En dan wie je de hele weekend. En dan net nog in het weekend 2 dagen. Ja. En dan weer een Lindsay en dan weer dit. En... Nou is het wel zo'n werk, als bijvoorbeeld bij feestwezen meest of zo, en Marie Linten en dat soort grappen. Dat is wel werk, het is net saai, uit de holle leerderig werk, west heel werk van werk is. Dat is, daar ben altijd leuke dat jouw mensen. energie? Ja. Ik wil kist back al wezen soms, dan heeft nog
best wel positieve energie. Oké. Nou, zullen we nog een slingerd wel? Nou, ik ben heel benieuwd. Wacht even, dan doe ik hem even wat hudden. Oh, rent vast. Een reden. Nou, dat komt mooi uit. Dit is een persoonlijke vraag. Maar als toch even op zijn joker Ik vond die toch wel redelijk persoonlijk. Ja? Toch? Ja, zei ze weer. Voel ik wel mooi van. Dat wist toch nog net wat die joker vragen Nee, maar het is weer zwaar hier. Ik zet hem daarnaast en even een tikje dichterbij. Nee. Kist een politiek besluit nemen als het wist dat die broer bijvoorbeeld daar de dupe van werd? Stel je voor die broer wendt bij de Centrale Aas en zijn boerenpleertsmat wordt. Ja, en dat ik denk dat het wel beter is dat hij daar dan net maar bemoeit. Even voor de duidelijkheid. Dat is dan omdat het ons hele nuvere schijntje die krijgt. Ja. Is. Maar even los daarvan. Ik denk dat ik dat wel kennen zou. Ja? Jawel. Ja. Dan mag je wel hut wezen. Ja. Want je bent een hechte club, dus. Ik Ja, heb wel een ja. foto's maar als je nou al onder de prak hebt. Het is hartstikke gezellig. Maar ja, ik zou het theoretisch wel kennen. Ik zou me daar nooit verliezen laten, want dan krijg je één gedoe dat mensen denken kennen van het zij wel een goede besluit nemen, want het is haar broer. En de kist die broer had die dit was een libbelang leel kon shit. Ja, maar waar kies je dan voor? Voor de politiek en voor de eerlijkheid voor de burger? En net voor de familie? De politiek en de eerlijkheid. Maar dat zou mij wel heel zwier vallen. Ja. Ja. Is er al steeds gebeurd? Nee, gelukkig niet. Nee? Nee, maar wat ik al zei, als het er maar een beetje op liekt, dan moest je er net maar bemoeien. Dan zei je bijvoorbeeld Janne Wietske of Hans van oké, het is beter dat je hem dit inhoudelijk doet. Want dan kist ook misschien weer eens wat van hun nemen dat het dicht bij hun komt. Ja. Ik denk dat het wel heel clean in wezen was. Okay. Maar ik zou het wel kennen. Zou je het wel kennen? Vind je kan je de tante? Wacht even, nou dan gaat hij weer. Kom op. Hij komt er sowieso wel een keer op, hè? Ja. Zit hem net doorheen. Wat zoest er on die lieverorie willen? Oeh, het is natuurlijk wel een... want dat is nou de 2.0 versie, hè? Daar hebben we natuurlijk lezen. Trouwens, is toch hartstikke leuk uit. Ja, dankjewel. Het cursus voor hand. Ja, nee, dat kist toch zelf toch gek uit. Nee, natuurlijk wel. Ja, maar vergeet net dat als je in een hele professionele setting bent, dan kist er net niet zo bij rennen als het misschien wel eens een beetje wend is. Wat dan? Hoe roest dat er in het begin dan bij? Nou, voor een casualer. Meer casual bedoel ik. Denk erom. Nee, wat dan is het gewoon een vet is? Ja. Ik al voor dat ze de Ja, dat is weer, maar die hoed ik net door uit. Maar soms moest er even een beetje, wel een beetje professioneel en creërs bij rennen. Oké. Maar, wat je antwoord op vraag? Ik hier er bijna mooi omheen te praten. Ja, dat is shit. Ik moet de goede koppen bijhouden hier. Maar zo'n politica. Wat zoest er onder lief voor? Nou, ik denk dat het 2 dingen ben. Ik denk dat het voor elke vrouw, jawel. Ja. Voor elke vrouw denk ik wel dat ze wel een maat beneden haar huidige maat zitten worden. En ik zou wel eens wat dikker hier hebben. Ja, dat zou ik wel heel fijn vinden. Want ik heb echt heel slap hier. Ik wie een man die ik bij de boontjes kon uitbaggeren. Nou, die zelf even nog uitbaggeren? Ja. Dat mocht weer op een kraan zitten. Ik mocht weer op een kraan zitten. Ja. En echt, dat die waadzee wien daar een meer uur heen gegaan weer, hiest het net wel. En wat doet dan? Was kamers die er echt voor? Vies dat dan echt nee, gefilmd? Maar dan mag je ook op een foto. Ja, maar dat is zwaarigste. Nee, dat is hartstikke leuk. Dat is hartstikke leuk. Maar als je dan just van hoe die een prukje eruit ziet aan het eind van de dag, dan denk je, maar dat is gewoon een feit. Oké. Dus Jere en ergens wat leeg. Dat zit ik net op. Doe je stond ding. Ja, die ook er! Nou. Om helemaal net eerlijk te wezen als presentator. Ik bedoel, maakt het uit. Nou. Die slaan we de reden. Hokker belofte, bist toch net naaikaan? Nou, eerlijk, hè? Nou, dat binnen die wezen heel vol. Ja, maar hier werd vast tegen klettertocht van, dit hier net zo makkelijk. En dan bedoel je in de politiek of in een persoonlijk leven? Of maakt het hij dat? Ik weet net, maar we doggen de joker pakken horen. Oké. Wat is die grootste blunder? Shit, daar is nog een minuut voor om dat even te vertellen. Wat is mijn grootste blunder? Ik ben 2 weken geleden het professiehuis uitroemd en toen zit mijn rok nog in de panty. Aan de achterkant. Wat? Ja. Aan de achterkant? Ja. En daar kwam ik pas op het... Ik dacht, oh nee. Maar is dat echt dat hier? Ja,
Nou, dan zit hij wel een beetje Ja, ik heb- dubbel fout, dus het ging nogal, ik kreeg heel creus, maar ik kwam daarachter in het restaurant om de oor. Oh, dat is erg. En het ier het wat zijn. Nee? Nee, nee. Dat is echt... Nee. En achteruit dacht ik wel van waar zeggen ze Zou ik die foto's maken van? Ik hoop het net. Nee. Nee. Oh, dat is erg, ja. Dat is vrij stom, ja. En de best dan ook leuk, want hij is natuurlijk een persoonlijke Waarom is het assistent. leuk? Nou, die zat er toe je of die vrouw die achter de balie. Nee, als nou de persoon wist die dat dingen misgaan en het op oren al begint te reageren, dan denk ik net als het goed onderkomt. Oké. Is dit gewoon Sietske poepjes als schuld? Nou, Sietske, dit wie het eigenlijk? Nou, ik vond het hartstikke Want leuk. ik vond het echt leuk. Dit was mijn eerste keer ook hier mooi dat draaiende ding. Ja. En ik vind dat ik dat aardig in de hond heb. Ik denk dat het Ik ben... oh, Ja, hoe vond je het? Ik vond het hartstikke leuk en ja, het wien ik net zuterige vragen. Nee, maar dus de mensen die het nog bij u op het lijst staan, waarvan ik net weet wat het ben, Nee. die kunnen gewoon best komen, hè? Ik denk het wel, ja. Maar er is niks raars op tien geweten. Nee. Mooi. Hey, bedankt. Ik Ja. vond het hartstikke leuk. Graag Super weer. sportief. Dus. Absoluut. In een minuut is het de beurt aan Geertje Dijkstra en zij vertelt hoe de beurs Vrouwen van Vrouwen. Nou, vertel de beurs, ik maar mezelf. Ik heb een onklaar. Zit er nog een stuk pen hier van? Nee. Oké. Ja, de minuut rint je al, jongens. Ik zoom wel graag Jermo. We hebben zo'n blokje, maar een minuut. Nou, begin nog vers maar. Ja, nou. Ja. Ik wil graag een oproep doen. Vrouwen van Vrouwen is een vereniging van ondernemers uit Friesland met een lidskalig bedrijf. Ons doel is om elkaar te versterken, elkaar te informeren. Maar daarnaast willen wij een stiepe wezen voor vrouwen die te krijgen hebben met kanker. Daarna hebben wij het blomke insteld en zodra we weten van iemand die ermee confronteren wordt, krijgen die, en we weten als het gelegen komt vanzelf, krijgen die van u een blomke. Eén keer in de 2 jaar organiseren wij de Vrouwen van Vrouwenbeurs. Om zo volle mogelijk geld... Ja, waar is die? Dat zeg ik even zeggen. Oh, oké, ja. Om zo volle mogelijk geld in te zamelen voor de borstkankervereniging. Dat heeft nog 8 seconden. Ja, oké. Nou, op sneeuwende 13e en snijende 14e zal het heven in de Hardenhaal van Sumerum. En ik wil de mensen oproepen om alle manmachtigen en vrouwmachtigen naar de Hardenhaal in Sumerum te komen. Nou, dit is een goed doel. Daar hebben we wel een paar seconden verroerd. Oké. Nou ja, dan bedankt dat je hier wint. Ik hoop dat er heel veel mensen komen. Ja, ik zal even zien. Dit is die camera volgens mij. Want jij mag nog even een stukje naar achter. Want we hebben nog de grande finale van Stef de Campo. Maar onze mooie hit. Ja, mensen, je hem zelf ook een oproep doen. Ga even naar Neet op Vreed, het omroepfriesland.nl. Dan wie dit Neet, ontnij wie Vreed. Stef? Hallo. Hoppakee. Mooi, leuk. Kijk eens. Maar dan moet je dit, hè? Ja, toch nog een beetje. Nee, dat vrij. Nee, dat vrij.